Oei, oei, oei. Spannend, spannend, spannend. Sabine, ga je gang. Inderdaad, spannend Bert, maar als jury waren wij unaniem. En in deze rubriek Jonge Hengsten, nog niet op afstammelingen goedgekeurd, hebben we voor een reservekampioen gekozen. Een hengst die een heel correct exterieur heeft, die zich heel goed heeft doorontwikkeld. Die in zijn beweging misschien net even zijn meerdere moest kennen in de kampioen. Reservekampioen, Jonge Hengsten, Hengstenkeuring 2026 is geworden Mans 543. Reservekampioen Mans 543. En nu, de kampioen. Ja, de kampioen. Een heel mooi debuut voor de jonge Ulko, die hier fantastisch draafde. We hebben Pelle, die heel mooi doorontwikkeld is. Maar voor ons is de kampioen een hengst die in draf heel veel oprichting laat zien. Een hengst die zoals Aag het graag ziet, mooi op naaldhakken loopt. Kampioen van de Hengstenkeuring 2026, Jeppe 537. Kampioen Jeppe 537. Bedankt aan Pelle, bedankt aan Ulko. Hier staan de reservekampioen en de kampioen. Eigenaren Fokkers, kom erbij. Namens KFPS, Sophie Leemans, John Boot namens het bestuur gaan hulde brengen. Kampioen Jonge Hengsten, Jeppe 537 van Alwin 469. Ardemerrie Hieke van de Pesterhoeve van 4448. Gefokt bij de Mini Lampers in Alteweer. Familie Valmer uit Lunteren, de trotse eigenaren. En andere reservekampioen Mans 543. De zoon van Turn 505. En de Merrie Femke van de Gonda van Norbert 444. Gefokt door Baro Slagers Karnebeek in Goor. En in bezit van Mexicaanse eigenaren. Finca Sandro, the owners of Mans 543. Ja, Femke erbij daar. Mooi. Hulde van John Boot. Namens bestuur Sophie Leemans, namens Jong KFPS. Met de kampioenscherm omgangen bij Jeppe 537. De reservekampioen met onze Mexicaanse eigenaren Mans 543. Gelukwensen van de Sabine Zwaga, Jan Hellix en de Manuel Gasseling. Dit zijn de plaatjes. Hier hebben we naartoe gewerkt vandaag. Dit doet ertoe. Dit zijn de onvergetelijke momenten, zeg ik altijd maar weer. Voor de mensen achter de kampioen en de reservekampioen. Fokkers, eigenaren. Dit is jullie moment. Stralende gezichten in de piste, dames en heren. Wat een ontknoping in deze kampioenskeuring Jonge Hengsten van het KFPS. Wat een dag. Was het weer genieten.
Nog even de plaatjes. Nog even vastgelegd door DigiShots. En de privéfotograaf uit Mexico. Mexico. Ja, en dan gaan de mensen de baan verlaten. Gaan we de eerronde lopen. Met de reservekampioen en de kampioen en straks het algemeen kampioenschap. De tijd begint te dringen. Ik denk dat we kunnen. Kampioen Jonge Hengsten, Jeppe 537, reservekampioen Mans 543. It's up to you. Ah, de mensen gaan weer staan. Dit is mooi. Dit is Leeuwarden. Dit is top.